Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Ade ayuru sa eluko a video. We baru alamala wan shoot odi en wan. Grand welcome kom baka a True Media de baka en ushisuma de in beeld dat na brother Vincent. Brother Vincent, faigo balans desma wa odi. Ja, volgens mij begint dat altijd met een tak desma auditie of desma want je dan barasa se en na so we go om na makanda. Dat met baralas na auditie binnen en buiten Suriname met baden wa auditie. Soma wan wan barasa kan kon tek wan barasa met kon chau wan barasa die wan den toe. Na so we go om na makanda. Dus mananga mi alasane go boom na anga neng fu oprechte masagado di medin. Oké, breedte veel dat ik go bunanga you. Maar ik go bunanga you maar voor jaren zijn vaders mij krie in a kondere armoede voor agesleki uitzicht no demoro gidens maar de radeloze kant taki. Mensen hebben het zo moeilijk. Maar op breedte tak, je tak ego bunanga you sabi to. Maar die furu die no man tak dat in na kondre. Maar in elk geval op een taki nanga you. Want die fu actie die reactie op een toe kwesties in na kondre zij hoor uno bezig. Want dus tegenwoordig steeds minder mensen willen praten. Want ik ben net de smako weer taki, want de mensen tak de taki, maar veranderen ik kon juist morgen erg. Maar op breedte dat je bereid voor taki naar a True Media, dat we taki, usi taki. Een kwestie samen behoren hier samenleving, 8 miljoen kwestie, een kwestie voor een Panam kwestie. En hoe zit dat hier na boom furu jugu in a kondre, openbaar ministerie, een klacht dien in en het openbaar ministerie onderzoekatori en nu blijkt dat het openbaar ministerie tak atoro gomoro fara vijf chatori dat Luko in bepaalde tori, dus bepaalde lezing, heeft nu gebruikt van Nederlandse term, ja. Dat ze maar begrijpen ook dat alles en een kwestie dat hij maar los van hem, want bron de anu na een kwestie dat hij maar ze me verstaan, antwoord op een vraag dat hij dat me sorry dat ko wacht dat onderzoek af want half voor onderzoek maar sabet is heeft sa kom luku sade onderzoek suma onderzoek asani sade onderzoek nanga suma de taki fade onderzoek dus alle die vragen dat hij moest beantwoord het. Dat kan gomoro diep in het passaag die zie. Ja. Dat is mijn struggle ja. Dat is een feit. Sa regering do, mino sabi. No as mano sabi. Mino sabi, you no sabi. No as mano sabi sa regering do. A Panam kwestie. Ik denk dat ik wacht onderzoek af even. Ja. Dat ik op morgen beeld zou gebeuren in de samenleving. En dan ga ik het ook nogmaals zeggen, moet takke wel lezen. Als we een rechtsstaat hebben, dus even op een rechtsstaat. Want je kan het openbaar ministerie hebben, dan is het zo mati, naar een familie, naar een brada, naar een neef, naar een swagri. Dat is aan het doen. Abi, het moet ook een bromtje jari zijn, like van meer is mij takazan. Ja. Een bromtje jari toe toch. En one soort gedoe of one soort volk of one soort politieke partij. No betrekt politiek, no haar OM met een boonzaak.
nog harder moet in de politiek. Dan ik kan vinden vooruitgang in hoe konderen. Dat is zo'n machine. Recht moest maar spreken uit. Ja. Recht moest maar kiezen en vooruitgang. Ja. Als je niet doet dat, dan ja, dat je brok een heel rechtssysteem. Ja. Want die, hoe kon verstaan dat je een vervolg komt, dus de mogen we next level, de maar dat je een gerechtelijk onderzoek of in de plaats nou. Maar nou, even arki in een samenleving, I guess like this, maar de sceptisch daarover, want de vindt dat je dadelijk het openbaar ministerie no stel prioriteit na dat die dus dan bakap wayari dan no here next ete sam sa inatori dat die dus dat na same here is maar etaki in a samenleving maar fai denk ato Look in een samenleving na sa gebeur hoe libis my shi dat we sabi sa gebeur na de san sa we shi epsa na de san dat we teki de san dat epanya maar dan attrase van medaille ook toe, want ik kwam munt dan flippen. Hij van dat op munt, hij van dat op cent. Dat ik fout sabi. Dan abisma die natuurlijk is maar no obribi onderzoek deel voor het openbaar ministerie, dus maar no obribi aan dat. Of dus mij vinden ze een langdradig toezicht. Of de mij rekken. Ja, de mij vindt dat het openbaar ministerie of rekken want na omet kwestie, omet een zaak die na openbaar ministerie rakende aan regering die zie. En dit is een contactrol die mij behandelt trasani. Dus dat afvolk is dan denk ik, omdat met brainstorm, ik kan dat nou een Engels woord, maar dat weet takkie, dat lijkt dat weet takkie. Brada, sa onderling, dat we jitori, we tak vast aan de situatie in de kondre. En dan heb je arki, sa epsa in de kondre. Dus je dat bepaalde posities, bepaalde situaties in de kondre. Dan moet ik was aan en dan mijn hoops, maar neem me kwalijk. Maar dan, argeren die ze play eredivisie. En toen ik play randdistrict ete. Eredivisie, dat want ik de mannen betaald de mij play. Maar professionals. Professioneel play no de. Un play randdistrict ete. We play voor een monta of een zo'n voetbal, zo'n trui of een meidje een lift of zo. En niet eens een waggie neetje zie je, len een broma een man. Voor waggie nee rij naar kitchen bahari. Dat is aan ego. Ja. Dus je bedoelt dat je a preipsa regering play na op high level. Oké. Nou jere dat vier. Asak bouters is abi fifi afkati de man ben din wansan na hof. En dan a hof taki. Eigenlijk a hof nog niet eens inhoudelijk tapsa de man schrijven. A hof keuren af taki. Die nog kan behandelen. Vijf in dat dus zou mij verstaan uit dat dat dus je volgt, je look hoe zij je ziet beelden, je volgt aan. Dus je ziet bepaalde zijn het zou bepaalde is mijn contactie, dan mijn volk zijn is mijn takkie. Mino trekken conclusies over. Mino jumpo dan horen tegen begin swingen. Maar no tarsan. Nee, mino horen tegen begin swingen van boom tot boom. En dat is ook. Dus mijn look kat uit de boom de mij te gaan. Dus ik ga mezelf reflectie, ik ga uitoefenen. Zeg, hey, va, misrefereer je aan tapato dat die, van chato dat die. Dan is het dat, hey, 5 prachtige advocaten hebben een zaak aangespannen. Maar zit een zaak komen, maar zijn een bezwaren van beroepsschrift of bezwaarschrift. En dan wordt er een halve reactie gegeven om tijd te rekken. Na zo'n beetje zijn nou, tijd rek zijn. Na sem zijn, nanga apanam zaak. Nou, rek de mee rek zaak. En er schuilt je adertje natuurlijk in het gras. Wat moet gebeuren met NDP? Wat moet gebeuren met NDP? Die moet schaakmat gezet worden.
die moet schaakmat gezet worden. Dus de NDP de schaakmat. Dan in Trawang, als de kat uit huis is, dan dansen de muizen dat. Dan moet je zo beetje dansen. Oké. Dus dan zijn ze Ja. Dus schaakmat, NDP schaakmat zetten, dan hebben we meer kansen. Okay. Maar zolang NDP er is, bepaalde figuren zijn op de voorgrond, dat is een kans. Voor kompak het op een vraag, die je actie. Ja. Een vraag, if je herhaalt een vraag, zijn je actie. Dan moet sorry precies samen bedoelen. Ja, omtaki openbaar ministerie ben koetak de directeur ben kies leesstraf voor je tussen en 15 afkati die nu van de kare aanklacht in aanklacht maar in ieder geval die nu voor sani in taki den ben si bepaalde sani in afonnes san bouten se kisi san den fentaki ano boom sang afonnes san bouten se kisi maar sa ushi taki a hof no reageert op sa inhoudelijke sa de man schreef in een briefing en reageer gewoon taki is afgewezen. Dan ik kan pikken dat op pistool dat hij. Ja. Mi volg een pistool dat op nieuws. En dan afkati na wan voor wan je volgt de arkisa des meektak. Ja. En dan mijn shit is water na seedra gaan meektak zijn. Je chara a water go trouwase. Of je dweeri da kraan oppo. Ja. Na sasane go toch. Dus we dweeri na kraan oppo. Ja. Openbaar ministerie, daarom kom ik weer terug, ik kom terug op het openbaar ministerie. Ja. Daarom is het een onbetrouwbare instantie geworden in het oog van de mensen. Dus het is mijn look dat nou dat rechtssysteem nog ja. Maar ben nou over een hof. Ja, dus het rechtssysteem nog daar. Ja. Want als jij van het openbaar ministerie krijgt of van een rechter of van iemand krijgt, zei nee, de zaak is al afgehandeld, wie zegt dat? Ik ben ik bij mijn first video dat ik wat if me vraag, me mag stellen me vraag dat iemand kritische kijker, dan weet ik wat, waar zijn de stukken die 60 jaar zijn opgesloten in Nederland tijdens de challenge Congo. First den taki, mek den takator dat waarom haalt de president of de begunstigde of desmas aan de bemoeide in een pistool dat hij. Zij deden een haar pistool dat café zien. Koosjes aan de papier, ik ben benieuwd wat erin staat. Ja. En ik denk, ala libisma, wacht op pistool dat hij. Je kan stroten een document die 60 jaar, dat verlengen die niet. Dan met chinga mijn kinderen ook, kies kan voetje niet alvast nog. Ja. En mijn kinderen die gaan het ook niet zien. Ja. Dus in afkon lees nog een regel en een wettetje. Oké. Dat zijn net nou ook. Ja. Oké. Dat we gemorren varen. Hoe jij als president tradie doet een zeer belangrijke uitspraak. Nou, belangrijk tussen haakjes. Want ik zeg je eerlijk, in zijn jaminesi discriminatie. Minesi discriminatie. Maar president heeft dat we mogen niet discrimineren. Dat president heeft dat we mogen niet discrimineren. Maar we zien dat een president in kabinet, dus voornamelijk onder de ministerie voor een partij, voor een president, uitsluitend een bepaalde groep. Maar toch, een president is tegen UNO, dat UNO mag voor discrimineren. Vijf in dat. Dan moet die antwoord op een vraag dat op een zeer, de meetagassan dat hij een moeilijk Nederlands woord moet krijgen, een genuanceerde manier. Ja. En kijk, als jij
Jij gaat de bomen door het bos niet meer zien. Dus zie den bomen in een boesie. Dan zeg je naar zo boesie. En dat is gebeurd. Dus, if a regering heeft ze, if de heeft ze Western Union, of de heeft ze ook een creatie van drukte. Je denkt dat aan de sportmoney kon ja. Waar discrimineren de mensen? Dan begin stel misref aan vraag dat ik weet dat de president hoor in toespraak dat man sabi. Waarom mag de president geen vragen krijgen? Die vragen beantwoorden die hij krijgt. Zei dan, maar dan mag ik de vraag dat hij, maar mag ik de vraag dat mij denk je toch? Maar if in een antwoord dat op de vraag dat hij, dan me denk dat dan hoe cara wat er was zeggen trouwen. Water dat ook een beetje op elkaar aan te doen. En dat na simpel zijn vast aan het. En if me look op bepaalde gang van zaken, ja, dan met dat no. En ook kan. A discriminatie, na lek van je takken, mineshi a discriminatie. Kan dit op een werkvloer, kan dit op een werkplek, kan dit, het is mij go zoeken ook al, desan dat je hebt te maken met desan dat je tak de mij teka ook al suma de one, dat mij karasan dat names en phrases. Dus ik denk dat we een soort politieke partij kan die op dat pe, kan die op desan dat ook toe kan de, mino sabi. Dus en ook mensen arregeren is met elkaar arregeren met dat mensen dat no arregeren is. Het is een doe-het-zelf regering. Nou, een doe-het-zelf regering. Dus, if je normaal, je hebt userefi, je hebt sukufutalibi, je hebt overleef, je hebt nyang, je hebt drinken. En fire was aan dat. No kan de soort van tax mij discrimineren. Zo mij discrimineren. No, wat mij discrimineren. Je kan misleiding of afleiding voor een volk over zijn als een ego. No, de. Me denk dat a volk, 3/4 van volk nanga sametaki. Dus man nanga sametaka once and day wakti. 25 mei 2025. En dat is mijn wakti. Oké. 25 mei, dat is mijn wakti. Maar eenmaal we taki over discriminatie, dan usitaki a NDP, hori wan anti-discriminatie loop. Pe de mataki anti-discriminatie mustapu in a kondere jaso. Usitaki a opkomst ben boom. Veel jongeren, of kutaki meer jongeren ben de na discriminatie loop. Afijn vind dat die. Dus door omstandigheden, mijn beman door naar een loop, kan niet op tijd. Ja. Maar van de beelden die ik heb gezien, dan is het ook nog een opkomst bij de redelijk goed. Ja, redelijk. Om het zo te noemen. Ja. Oké, dan mi bo actiemisrefi altijd moest doen, maar actiemisrefi dat ook is samen goed doen dat. Nou, anti-discriminatie loop. Ja. Zo mij discrimineren. Ja. Mina denkt mij discrimineren. Want mina zo to me luku, zo to de mij harmonie. Ja. Na zo to me luku. Ja. Morone de samen luku. Ja. Dus na pas zo to de na dat mogo. Ja. Uroko de. Nou, een bepaalde plek, dan moet je uroko. Ja. Voor make money. True. En mina luku dat suma knap dat Ja. Van wat Japanese van ons niet van die zijn. Mina het erobi, wala mala na brada. Dan moet je zoeken met uroko. If you no take my uroko dat deel 2. Dat rapres de. Ja. Van wan dore tapu atrawai opo. Ja. Na zo duidelijk als een ego ja zo in a kondre. En in a grond tapu, en in a kondre jabu. A wan dore tapu atrawai opo. Te hara doro tap jimi. Dan moet je zoeken van een wit doro jabi. Dan moet je zoeken een bruin doro nu. Of een paars doro of een groen doro. Dan moet je zoeken een tra doro of opo. Dan moet je door aan het en anti-discriminatie loop dat de man NDP tegen 1-0 loop, 1-0 voorsprong ba. In de goede richting. Ja. Antidiscriminatie, oké, wie discrimineert wie? Ja. Heeft het een politiek tintje? No sabi. No sabi. Ja. Ja. Dus als er nou een politieke tintje, no sabi vast aan ego. Dus, me Lucas aan realistisch. Ja. Ja, me wil fire chare. Dus, ja, kijk, je kan een moro belangrijk zijn, dat zou ook ondalen. Ja. Moro belangrijk zijn, dat je kan horloop die dat beter hoe long naar die en dat.
Dat beter ook longo dape. Oké. In plaats van te kwam antidiscriminatie loop voor sang. Ja. Dat een ritje met een moppo dape. Ja. Maar... Als prijsvast niet zien is, dan ga je naar winkel. Oké, dan. Dus, ik denk aan dat ik een beweging die me. Ja. In een richting dat ik me moest dit dape. Ja. Moest. Ja. Oké. Mooi. Hey, waka. Last misschien een filmpje of een foto. De me constateer na foto dat je na ID-kaarten so Indiërs sa ik na kondre ja zo. En if you look aan op Chinese samishi na duizenden ID-kaarten. Samishi dat pe a stapel samishi de la promate point. If ID-kaart de so plata dat mishi bijna een meter vierkant. Alleen maar ID-kaarten. Dus de samen Chinese ID-kaarten. Mino koti mofo. Ja. Maar dan een aantal, misschien foto toe. Ja. Een aantal foto's aan misschien of een aantal ID-kaarten. Ja. Mino zap daar tussen. Ja. Uno sabi. Ja. Maar waarom komt er geen onderzoek? Wat onderzoek kan wijzen uit? Ja. Wie is dan belast? Welke minister is dan belast met ID-kaarten? Kogo bidje lukato dati, dat wil luka mandati. Kogo bidje onderzoek aan mandati. Amandat media wan brasa toe. Ja. Even wani. Ja. Maar bakata setatori van ID. Dat wil luku suma na den sma de chis ID-kaarta en fusaide de chis ID-kaarta. Kogo luku. Ja. Par boto go luku. Ya bi pari mama boto. Abete ko an bondo ko ten. Dat me ko an boto fen. Dat wacht dit alleen conta presbije so mo bi di fara. L'examen minister o we beta 22 plus dat beter teken bij een boto. Maar dan het dape aleti. Maar het blijft niet daarbij. Want laatst was mag moeten naar Nederland. En als mataki die ik kon door de sanderij, als mag naar inari, dat den shitaki India se ko ina kondere sa a paspoort ba. En de MP san de nasanderei ego de pudes matati ina rei chagoe in een camera. En als mataki even een vriend taki een bepaalde groepsma die mij pure uit de rij chago in een camera want no reizen in grond tapu nu te me kasan dat me taki te moet nou een luchthaven je zie maar zo zie je purusma go behandel kies aparte behandeling dan den soort sandati dus dat pisto saya tak ja zo voor onderzoek dus hoe dat ook toe drape ook toe onderzoek kon drape maar 5 en dat die Van mij vind het tori voor a passport, ja. Maar dan mo lomsa even tapa ID kaart doorbaka. Ja. Dan woteri om een ID kaart usi tapa foto. Dus een voorbeeld. Ja. Dat heeft misschien een 30.000 ID bijvoorbeeld. Ja. Dan me lukt dat om een zetel daarbij. Dus na daarbij me begin. Ja. Dan me lukt dat om een zetel de ID kaart dat het tegen. Het na zo'n kaart. Dan me lukt dat oké. Om een vlucht ik mopo naar Holland ik kom of Europa ik kom ja naar Suriname alla wiki. Van even boen naar de release van wiki SLM vrij of KLM vrij. Nou na hier wiki dan me vrij. Dus SLM vrij KLM. Ja KLM vrij. En alla den vlucht. Dus er is dat op vlucht zo lees. Dat je het dat op vlucht dan shit dat is maar tijden ede. En dan was er nog maar tijden ede. Serana mai taide ede, misi des ma taide ede, en des ma no jer sumi, de no jer serana. Mi no sabi mi no taka dem no sabi fa serana man, ma mi no denki.
En als je uit de rij wordt gehaald, dan betekent je poer uit een rijtje, je gaat in een aparte camera en je flapt naar je paspoort, je Suriname paspoort, dan schuilt er een adertje in het gras. Daarom mij roep een volk op, Nanga een samenleving, Nanga een DNA, Fuda ai no Sribi, 25 mei 2025 gekomen. En dan moeten we van alles verwachten. We kan verwachten alles aan zijn de machtshebbers of de no-no om aan de macht te blijven. Daarna prioriteit voor deze maar is no-no. Ja, want van we heren desmas aan de no-no na macht, de tak 2025 de kom baka. Dat nou een deer story. Dat hoop de hoop. Hoe komt dat en zo? Want wat wij zien in de samenleving, zo is je in een kondre, zo is je smai pina, smai struggle, soms maar 3 voor roko. En ook kan, dus mij dit, dat er is niet dit, dat soms maar consequent, dat is maar vadong, als straatje. Ambulance nog maar rijden uit, want benzine nog dit. Ambulance auto nog dit, er is niet dit, dat er nog dit, alleen dat er al lang weg. Alleen verpleegkundige ook weg. Omdat het niet haalbaar is voor die mensen, dus dat mij begrijpt toe. Waarmee zijn we bezig in een kondrejazo. Dan laat je mensen komen om te komen stemmen. No. Ja, want dat mij wel actie. Over een trapu. No kan no just maar gewoon jafu kon pot den sting. Dat bakate des maar pot den sting, dat is maar longo baka libu in een malaise. Ja, want mij wel actie is aan dat die 5 en dat die lukuno verkiezingen door. En we zitten na gestadig weer als een geluid die zit hier. Een bepaalde groep. Sma ik mopo in Azië. Ik kon naar Sarana. Maar even wat kan je nou voor te incidents maar? Look, dan moet je afvinden van die story dat is aan het denken. Samen denken, accommodatie, de mij karas aan die jogo, accommodeer desma. Dus je pot desma, die desma onder dak. Dat zei ik je volk, desma zei Siriba straat en jij dood bakje jaso. Fawagan desma dati. Zij dienen accommodeer en dat fossie. Mis zij poti, Suriname eerst. Surinamers eerst en Suriname eerst. Al het andere is bijzaak. Ja. Go look en zo. Ja, maar in een pikkie tapa vraag dat je 5 vinden van de sma dat ik kon naar konderen. Van mij vinden. Visa verkiezingen zo. Oké, dan moet je vinden van antwoord van vraag dat hij. Ja. Omdat ik, nou opvallend mooie vraag hè, Sami Feni, ik vind het crimineel. Hierop gezegd hè. Ja. Ik vind een criminele daad. Dat je ja, once maar die no libina kondre, die no geboren ja, voor een pot den sting die you, omdat je een tans doen in Asturu, die you no chak mopa osokong. Want die no komt aan Asturu en miti komt aan Asturu dat bedoel, isakas doen. Dus dan mijn actie is er dat sana a reden dat die you sentekisma voor fura kondre of voor pot den sting de vreugde baka dat die. Dat de libung ina pina jaso ina malaise. Nee, ano kang, no lip mixran kondre e dry es sumugweso. No da ano apple der na flutu dekba. Het is 2 minuten voor 12. Na 2 voor 12 voor dekba. If asra na volk na DNA no wiki no. Vooral den DNA's maar die ne zoet den analog toe. Vooral de one die belangrijk vergaderen de weg, de melden ziek. Of de mektrawai teken, pot handteken en je voor de nekauw. De sandis de mamus kon discussiëren. Tja sandis ka fesi. Tja sandis ka suma o controleer a wettige kiesregeling en a wettige kiesstelsel. Suma o controleer de stemgerechtigde. Dat nu was de stemgerechtigde. Want hij kan make af India konja. Of ik kan make af Haiti door. Die mensen zijn ook stemgerechtigd via dan een paspoort, volgens hun. Ja. Terwijl, een wet het een interessant. Je moet eerst, denk ik, wonen en werken voor minimaal misschien 10 jaar. Dat klinkt je maar redelijk. Minimaal 10 jaar. Of 20 jaar. Niemand wordt Surinamer, je bent altijd een vreemdeling.
Doe lekker Kuwait. De manier terug Kuwait is. Nee, tuurlijk. Kijk, je kan de wetten van een ander land overnemen. Je kan de regels overnemen. Je kan tegen de regel abra. Maar we leven in een democratisch staat. Dus dat was los maar wat we leven in een democratisch congres. Ja. Dus dat moet wel mogelijk zijn dat je kan stemmen. Maar niet iemand van het buiten laten komen stemmen. Ja. Dat keur ik ten zeerste af. Dus dat mijn boer uit mijn boek zo one thing. Oké. Dat moet uit mijn boek ba. Oké. Allerlees me aksa vraag disi. Omdat we hier economische groei in akonderen jaso. Maar we zitten aquí aan de regering disi nou een productie no verhoog. Integendeel minder productie in akonderen. Die regering die om een bedrijf tapu. En dus maar zij produceert minder productie, want we kan produceren komoro diri. Maar we hier economische groei. Maar tracé, we zitten aquí na moment drugs. Het gue de mij vangen adorosi. Maar ook toe omen drugs zijn de mij vangen jana in ka congres revi. Dus dat we acties hebben dan if werkelijk een groei de dan een informele groei. Want productie no de maar economische groei de. Dat wat ik dan moet ik moet op pressie toch. Dat we acties hebben dan naar drugs. Dan naar drugs zijn met elkaar groeien. Want we zitten hier en op 10 zo drugs die mij vangen. Dat om een 1000 kilo, 60.000 kilo. Dan bakken jasranang. Dus asan de totaal onoverzichtelijk. En vooral dat president tegen Junutaki, die mij met 3% groei in 2024. Vijf en dat. Dus voor mij vind ik dat een opvallend mooie vraag. Maar bepaalde situatie in een jump out data. Nou, als je een bonte paard of een bonte asie. Dan een jump out data, je denkt aan een kou. Dus een bonte paard hebben we niet. Dus we hebben of een zwarte of een bruine paard. Weet als is revi den de, maar den is long, den is race, den is deel naar race. Maar terwijl we kijken economische groei, dan we berekenen dat om een optiek op jaso. Dus maar zij takken Santa groeit de. Dus hij weer bril, no? We takken president. De weer bril. Hij weer bril toen, no? Dus minus absurd groei. Tem look at dat mijari, dat mensen graag groot, na groei dat mensen. No one contra na grond tapu. No one, da mo jida pingi dati. No one contra grond tapu. Normally if import, so import, da export no de. Saya exporteer, sorry me. Kan de export die een tiensma of een groepsma, export dati. If na groei dati mi no de. Want dan met je toch een informele export. Informele export. Te me drink mi te of me drink mi koffie of me drink mi na tin sukru me poti. If I wet sukru me lo sabi. Mi ne moya nga to dati. Want me drink mi bruin sukru era. So well looking. Dan mo drink mi bruin sukru, mi ne drink mi wet sukru. Wet sukru mi re taka chiri sma fa saidu. Mi no sabe fa be chiri of mi be de dek ba ma goed. Me drink mi bruin sukru. Dan me libi gezond. Maar economische groei, mine jasan dat is niks winkri. Na ormim orene anu da waka gona is niks winkri da we go luku. Soort groei de bedoel. Want daar moet het eigenlijk beginnen dan. Je moet intern, dus intern je go luku voor zich dat oké, wat gaan we exporteren? Wat kunnen we exporteren? Export no de ja, zou we exporteren. Na spul sa mine exporteren mine die lange de zijn.
Met deal oprecht. Daarom maak ik me op een oprechte masragado. Een masragado dat afblijven van dat spul. En dan met dat afvalspul dat hij. Dus sommigen kan gaan een brandende situatie dat hij. Dat je hebt in serie. Maar daarom mijn actie dat ik van optiek niet non-wande. Dat bril dat hij mine weer. Daarom explanation weer mine weer bril. Die is ja bril die zal lees me lees een letter. De letters zijn zijn continu. Dat me lees voor. Dus daarom maak ik mijn actie afvolgen. Nanga DNA dat oorwa ayat op stem recht naar een stem situatie ja zo in een kondre. 25 mei 2025. Mijn hoop dat de mek haas vast aan dat hij want tanga nominatie den mek haas no as man eseki des man eseki are geren eseki maar dat is don het heeft 5 jaar en het 10 jaar if na kautere door op na liando hoor no sabi uno sabi udena sanga udena asam situatie ja en dat we lukas aan dis godoro dat we lukken dat zij zijn de winkel. Ik kan een Chinese winkel of een supermarkt maar neem dat maar kwalijk. Zeide, omdat als mij koop op, dus hij opkoop, voor sommigen als mij beiden zijn, als mij beiden zijn voor een handelaar, als mij die importeer. Er worden geen Surinaamse goederen meer verkocht hier. Volgens mij Fernandes naar enige wang. Dat Fernandes zei, go mee aan buitenlandse groei. En aan binnenlandse groei, dat is aan het nodig, ja. Want if je bij een breed of 100 SRD en 80 SRD, dan groeit dat nog, ja. Fossi, luku damosori want trasan bara. Als jij even takken over de oorlogsmaat of de bigismaat, dat is mijn struggle. Of is mijn struggle, ja zo. Dus mijn oma paiden rekenen morgen. Met de takken ba afvisie. Je gaat lopende rijders hebben. Geen rijdende lopers, maar je gaat lopende rijders hebben. Wat als? Benzino kon door 100 kilo een liter. Gewoon met verondersteld dat kan gebeuren. Want als het fluctueert zo, de fluctueert door 100 kilo. Wat als het 100 gulden per liter wordt? Sommige viering. Nou mangai. Dat we wakker, dat we bij een elektrische fiets, dat we naar Kukira straat. En dat deed we niet al. Jij moet niet meer bestaan. En dat is discriminatie. Discriminatie meneer Bribin na sandati. Me go vooruit, me luku wa fesi. Mine wakan baka, dim ko boren mi op een beetje kroipi. Me kroipi wa fesi. Me nooit me stap go baka. Aka de te play bal, me kon stap go baka, want dat is zo tra spelen. Ja toch? Ja. Maar ko beetje luku soort optiek desma dat go fosi. Ko beetje luku. If ani non de go da wa bel nu non accident dat soort bril de desma dat. Eerst deed je trainen in een tunnel, dat is je economische groei. Ja, dat is wat tapato dat we bewan kom. Tapato dat we bewan kom. We actie af te ujere van een volk reageren, van volk volk woedend. Goed kaken precies. Een volk de woedend naar een situatie dat de mek mee. Maar dat is uluku a president a detapu a podium nanga een smile nanga den praatjes swing dan we actie schrijft dat if a president werkelijk de op de hoogte sang a volk en mek mee. Dan moet je een fijn antwoord naar een mooie vraag toe, maar dan moet je een fijn antwoord van tot dit dat. Alles maar dat moet begrijpen samen met taki. Dan je hoop dat begrijpt toe samen met taki. Dan, if you got op een podium, dat je dansen, je smile, dat want dat je go punan naar you. Maar des maar sang knap dat je look you. Des maar dat na next te vreten. Maar zo is des mijn klop, ja president. Des mijn klop, omdat er zit een adertje in het gras. De klop, omdat de wana man go in esa kato, dat man begin strooien. Dat man begin strooien dat het kan man dat het doet en dat opzag. En als je niet slim bent, dan ben je des maar voor de influencer. Als je niet slim bent, dan ben je, ja, net toestand nog maar daar. Of
je gebruikt je verstand niet genoeg of je bent niet slim genoeg. Want denk toe dat niet. En Sameshi, dat een volk is hunker, dus een volk is dong en wacht. Ik denk dat oké, oteng een regering die zo met pressie, die een oprechte regering, oteng, en dat een volk moet sabi. Maar je nou denkt dat deze man iets dong, deze man no sabi, deze sabi. En de berichten die de ronde doen, is dat zomaar mijn nemen kwalijk in een herkiestorisch, de adviseur. Dus maar zij adviseert eens maar die dat dat is wat er gebeurt. En het heeft zijn Western Union is wel langer rijden. Nee, na jeppie zou dus mij kiezen op Holland komt of Amerika of AP. Dus mij kiezen jeppie omdat dit maar een pijp desan ja. Het is onbetaalbaar. Het is onbetaalbaar. Een moeder, vader met 2, 3 kinderen. Dat klaar ik ba. 1 salaris, no jeppie. 2 salaris, no go jep 2. Na 3 voor salaris ja van nou. En daarbij ga je moeten leven op een minimum. Dus ja, we blijven op een minimum nodig. Dus 1 en 1 is nog steeds 2. 1 en 1 is geen 3. Dat de grappenmaker bij mij 1 en 1 is 3. Maar we willen ook dat de realiteit willen ook nodig. Oké. Water, fire, gas. Vanaf eind van Ondisi je verhoogd. Deportisme. En ten tak portisme dat me luku go naar de senior burgers. De wansan no man go tapa strati taki ego hustle moro. Abe moeilijk. Het is maar moeilijk terbij. Dat is maar naar AI. Maar het probleem is dat de mataki ouderdom komt met gebreken en streken. Dan dres je nog de. Dat we acties af dat Nanga den verhogen die zie. Regering bij die een koopkracht versterken op 1800. Maar Nanga den verhogen die zie. Los dat de president legt gewoon uit dat je Verkiesing 400 geloof verhogen tapiestroom, dat je kiest een korting voor 400. Maar dat is nog alle. Maar in tego in een winkel dat je kiest korting voor 400. Want tego in een winkel, alles aan in een winkel ook wel loopt toe. Hoe jij minister van Economische Zaken, eindelijk weer jij dat je de woord tapu strati, dat we hier taki om $1 miljoen boete aji. Faaie is een situatie dat die nanga den seniore burger in een kondre ja. De seniore burgers, op one woord te gebruiken, en dat nou een Nederlands woord, maar ik kan dat schrijnend. Dat in een ding is dat ook niet die absentie. Het is verschrikkelijk. Heeft ze maar eens maar. Overgrootste deel struggelt. En lik van betakikba in een kondre, if je no schroef je veiligheid op, ja, dan je volksgezondheid, dat is het grootste probleem die je ooit kan hebben. Onderwijs ook. Onderwijs kan bijgeschaafd worden daarna. Maar prioriteit is veiligheid en volksgezondheid. Veiligheid, nou moet je die woord hebben. Dan volksgezondheid, nou bigi bradi woord toe. Maar veiligheid bradi a bigi. En dan leef wacht dat wang er loont aan als je van uit die wang. En dat nee, a veiligheid dat ik kan dat op mijn balkon. Mijn afpot die vezel, mijn afgopa jongen lasser voor las die vezel pot ajin poso. De standaard demos maar moest bij de lukken. Dan moet ik een vraag. Antwoord op een vraag, aan EBS en aan SWM kwestie. Dan moet je dus van opinie. Omdat na mi volk, in asana na monu. De 4 en 2, asana na wel die. En dan moet je dus van opinie. Dat je eerst iets kapot moet maken. Als je het wil fixen. Dus je gaat fixen.
je fixa also. Dan nak bepaalde zijn broken toch. If je een puri dak, je pura dak, je nak een broken. Je pot want er dak. Dat ik kwam met Nigerians maar door. Dat privatiseren staat om de hoek. Dat is nog een struiken, om een pussy. Ik was niet snel. Net een broerlijk den pussy aan de. Dus dat privatiseren. Nou, richten dat machine. Systeem meer private bedrijven, maar ook voor privébedrijven opkomen. Je gaat namen zien verschijnen. EBS, schuine streep Kerpelani, bij wijze van. SWM, schuine streep Kuldiep Singh, dat doe ik ba. Dat doe je niet ba. Zomaar loopt ze met dat hier. Dat go brainstorm, dat wil lukken maar 2 jaar baka zeepsa. Maar vos je begin, nou zijn niet dat je een prijs moest oppo. Subsidies moeten geschrapt worden. Subsidies schrappen betalen. Dat wil lukken nou op zijn bedrijf. Dat bedrijf nog maar reddingsrecht nodig, dan gaan ze failliet. Dan hebben het kapot gemaakt. Alexander Bruinselfoon. En daarom ik de meisje wat udo ik een ponton op een beetje boteltje. Ik reabra bigi broki funu. Ik broka broodje. Tras ma pot broodje dat, maar dat ook ooit hè. Tras ma janing horizon brug, bosje brug of zo'n brug. Zo maar tegen man dat, nee, saka gof go bouw broodje. Na lanti mona tekera, min ebri binde sanadi. Maar goed. Privatiseren. Drapen. De regering die ze streven naar, omdat het een ondernemende regering is. De man had erop aan you. Jij bent de consument. We zijn consumeren volk. So that's it. Dus je komt buy. Je take your money buy. A money say Euroko, no bunyu saka you kon spending. You charengo jasmisi. You charenga woyo. You charengo pipe bus. You na sasanego. Na consument. Wat er aan 5 op hij tapping. Telesuur, internet, internet maar wat tapping. Het zou me niet verbazen if je telesuur schuine streep aan toki. Nou, een voorbeeld met hier. Dan zou het me ook niet verwonderen. Want dan de aandeelhouders hebben voor het zeggen. En de aandeelhouder wat taki. Dus het gaat me ook niet verwonderen of EBS en SWM koopkrachtversterking zijn die 1800 geloof. Want mij heeft de biljet de jongen gaat het op prik me bellen, maar of ik me bellen aan dem. Sorry, nou me nog ik me bellen. Ga den bij on brede. Ik kan fit bij on brede aan exif baka SSC. Dat nafte je gauw ook dat maar in te vreten. Vijf op jaar rekenen naar 1400 naar 1200 naar 1100. Boy. Vijf op jaar rekenen, vijf nyang. Dat mij lukken, dat soms maar pina walos maar pina jij na kondre. A regering die zie, de ma mi be arki een filmpje toe, de mij dat. Deze regering gaat over lijken. En een lijken wang. De dagus schreef de mij wakabra. En een lijken wang. Lijken. Dode honden. Maar ja, zo is het doen. Maar oké, even op weg naar de verkiezing. If je afwansaan heeft taki, zij het tegenvallen. Look op weg naar de verkiezing, dan met tegenvallen wansaan. En dan op een losan heeft tegenvallen ook toe. En dan afvallen gewoon. Dus maar zij het doet, lijkt den afvallen. Dan met tegenvallen stem bewust. No stem slim. Slim is niet de oplossing, maar stem bewust. Stem voor je kindskinderen. Stem voor een beter Suriname. Stem je want maar op boomstran. Stem je want een deels exporterend land. Je want progressie. Stem je den zo standaard. Hoe controleer den standaard? Hoe loop je van wat aan is dat? Met een goede consciëntie. Maar nu de van mij ja kon ik ben niet aan geen enkele politieke partij gelineerd. Ik ben vast misdrijf van een politieke partij. Dat kan ook. Maar dat kan ook dingen. Maar nog een politieke partij minder. Ik kijk de kat uit de boom. Met Lucas heeft zelf. Dat misting ik gona asma of een groep samsap dat nog de man de capabel voor do Auroko. En de one do Auroko.
ano nanga sukuru abet sukuru no de mino de nanga pistol dati no draga kontra nanga abet sukuru wanda wan group e kongudo da wan group e pina amoro bigi group e pina da wan chi group e make them money flore e renga de bigi tundra nga de so sanda daram make me taki ni apon tumang sa me luku deng tak me follow ko father gesprek en de manat na mi brada na mi sisa mi brada maku na mi brada ik hoef niet eens te zijn in alasan sa maku etaki maar na mi brada en mi brada piqué mi brada ala dem na zo brada af mi dape sisa af mi de tu mevrouw van Dijk si los na mi sisa na mi bigisa Mina Trobi, welke ras of kleur of je bent Mina Trobi. Zolang je kleur en boom, ja wie kleur, maar kleur en boom, in een kleur zie je alleen, neem kleur en boom, gewoon hoe ze het zeggen. Alles maar zijn dus gewoon dat die jongeren rennen nu, die jongeren moeten rennen nu voor een positie. Maar als je dat klaar is, als je dat voelt, dat je niet aan dat je goed, dat je vernietigd gaat, dat zijn dat niet helemaal. Je kon dat doen Roko. Dat doen Roko, dan wordt het daarvoor beloond. Oké, grand tangi mi brada Vincent. Je kon dat doen Roko en daarvoor word je beloond. Ja. Dat nasa brada Vincent tak. Ito wala is grand tangi dat die bewant taki nanga tru media. En met tak ook toe de kijkers naar de luisteren, de wan zijn arki grantangi, maar ook toe de wan zijn subscribe naar het kanaal die de nieuwe subscribers, maar ook toe de oude subscribers naar de wan allerlei baka ekoloko den video. Grantangi, we love you. Bye bye, swai swai, te wan traleis baka.